En dat waren de toeschouwers zondagmiddag misschien ook wel een beetje geworden. Er werd de afgelopen dagen namelijk veel en hard gezongen in de straten. Ruim 9300 wandelaars liepen deze editie van de avondvierdaagse 152 kilometer op verschillende afstanden door de gemeente. En met het défilé dat van de Helfriestraat naar het Schouwburgplein trok, was dat de laatste etappe die nog volbracht moest worden. Vind je het leuk? Ja, heel leuk! Ja? En hoe ver moet je nog lopen? Weet niet, helemaal tot daarachter bij de finish. En dan? Dan zijn we klaar. En heb je al veel, wat heb je al veel gekregen, hè? Heel veel. Doe je dat vandaag allemaal opstoepen? Nou, dan krijg je wel echt heel erg buikpijn, dat wel. Dat moet je niet doen, hè? Nee. Nou, ren er maar vlug achteraan. Ja. Doei! Ben je al een beetje moe? Nee. Nee? En wat ga je nou nog doen? Lopen en liedjes zingen. En dan? En dan naar de prijsuitreiking. En dat vind je het leukste van allemaal? Ja. Ja, oké, veel plezier nog, hè? Ja. Dag! Dag! Welke superboeren zijn dat? De boeren uit IJsselstein. En dat de boeren uit IJsselstein? Ja. En dan komen jullie helemaal van IJsselstein hier naartoe gewandeld? Ja. Ja? Ja. Nou jok je een beetje, of niet? Nee, ja, heel erg. Maar vind je het wel leuk het wandelen? Ja. En dan nog een klein stukje en dan? En dan zijn we klaar. Oké, veel plezier nog, hè? Ja. Hier komen wij weer aan, hier komen wij weer aan. En had je het leuk gevonden? Ja. Ja, en wat ga je nou nog doen? Wij gaan even lopen totdat we bij het finish zijn. Oké, veel plezier nog, hè? Ja. Hier komen wij weer aan! Dan zingen wij! Wij zijn de bonen! En als we ons niet verstaan, dan zingen we wat harder! Vind je het leuk? Ja. Ja? En hoe ver moet je nog? Nog 1 kilometer. 1 kilometer en dan? Dan zijn we klaar. En dan zijn jullie klaar? Ja. Nou, en ben je een beetje moe of niet? Nee. Nee? Nou, nog veel plezier dan, hè? Ja. Dag! Dankjewel. Dat is de allerbeste school. 1, 2, 3. Onze focus. Ai, ai, ai. Onze focus. Ai, ai, ai. Onze focus. Ai, ai, ai. Dat is de allerbeste school. 1, 2, 3. Dan zingen wij. Wij zijn begeisterd. Hoe gaat het? Ja, het heel goed. Ja, en met de kindjes? Wij komen uit Gijsteren, buitengewoon. Kijk, Ja, het zijn leuk. bijzondere studeerkleding. En zijn ze allemaal moe? Nee, wij kunnen nog heel lang doorgaan. Ja? Wij stoppen niet, ja. Weer zit mee? Het Wat wil je weegt nog heel meer, mooi hè? mee, ja. Wij boffen heel erg. Veel plezier nog, hè? Dank jullie wel, jullie Dag. ook. Doei. We zijn de
Hoe is het met je? Goed? Ja? Vertel eens, is het leuk geweest? Ja. Ja? Heel leuk. En hoe ver moet je nou nog? Minder dan een kilometer. Minder dan een kilometer. Ja. En dan? Zijn we klaar? Hier komen wij weer uit. Petrus van der. Je bent zo mooi aan het zingen. Ja. Is dit het mooiste liedje? Het hondje van de bakker. Het rondje van de bakker, dat vind je het leukste? Ja. Oké, nou, wandel ze nog hè? Ja. Bijna iedereen was enthousiast over die Vierdaagse. Maar toch was er één leerling van de Meent die er een kleine betere nasmaak op nahield. Ben je een beetje moe? Ja. Ja? Maar vind je het wel leuk dat je meegelopen hebt? Nee. Nee? Wat vond je er niet leuk aan? Omdat ik pijn had aan mijn benen. Heb je pijn aan je benen? Ja. En straks krijg je wel lekker bloemetjes en zo en snoep, dan gaat dat weer over, toch? Ja. Vragen de mensen wie wij zijn, wie wij zijn. De eer was dit jaar voor wethouder Peters om samen met een tevreden voorzitter Jeremy Thiele de bekers uit te reiken. Super tevreden. Ja, Ja. ja. 4 fantastische dagen, prachtig weer. Alles is goed gegaan, iedereen heeft lol gehad en wij ook.